Al maanden wien ze op een jaar dwanden maar de tarriering van 2 feesten. De opening van de ballonfeesten en de boerenbrulhoft. Maar de dag die een feestdag wijzen zou, is een dag van nationale rouw. Het veelt wel een beetje vreemd inderdaad. Het is wel een beetje van, het moet gewoon, het moet er gewoon teruggaan. We hebben dit voorbereid, meestal verwacht je dat van ons. En waar wij kennen, daar moeten wij er wat mee doen. Alleen had ik dan de struttenrie inderdaad en al die vlaggen heel stak zo gingen en het is net iets voor jou mooi, dan bekroept mij wel een vreemd gevoel. Ja. Nog geen kilometer verderop is het stil en tinken deelnemers en taskagers onder slachtoffers. Maar ook al is het een dag van nationale rouw, de boerenbrulhoft gaat al terug. Een boerenbrulhoft om zien te laten hoe het in een jochende uur om en tagon. Je zit er wel wat mijn dubbel gevoel. Het zal ook minder uitgelaten zijn dan oors. De speeches en Jonek, maar die opening van de ballonfeest heb ik een aantal dingen scrapt. Dat doen we even net, dat past net. Toen we bezig waren met de voorbereiding, een paar dagen waarom ik nog, toen had ik zoiets van, eigenlijk daar moeten we wel wat mee doen. Ondanks het feit dat het toen nog net de dag van nationale rouw was, hadden wij was ook iets van, we binnen een luchtvaartevenement bij uitstek. En met name de opening die we in de planning hadden, die konden even net meer.